Ja. Hey, ben je klaar? Oh, zo ja. Peter. Yippie! Mayama mayama dos. Yippie! Agoe, agoe, ayippie! Mabisa mabisa dos. Yippie! Banda ribonta banda bo. Ayippie! Ora mi llama mayama dos. Yippie! Agoe, agoe, ayippie! Goed zo, Peter. Goed hè? We kunnen een bandje beginnen. Ja, dat wil ik altijd al. Een van mijn vele dromen. Komt wel voor Ik elkaar. speel ook heel goed gitaar als ik alleen ben. Oké. Esimang aquí den Tula su cosecha, un compilación de serie 2, na onda Nifa Ansano acá na eruta di Tula junto Culandes Europeo. Het leven hier op Curaçao. Leven op Curaçao. Op Curaçao. Curaçao Betekent voor mij vrijheid. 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 is voor mij het beste wat me is overkomen. Is een verrijking van mijn leven. Een gelukkig, vol en rijk leven. Verbazing van minuut tot minuut. 7 Holandes ko alantan Hollanda, e a decidi di Bingbiba Corsau. En weet je, in Nederland heb je al die flats en ik vind het ongezellig. Je weet niet eens wie je buren zijn, terwijl ik hier echt super lieve Antilliaanse mensen naast me wonen. Nanta papia, tocante ng vida no Corsau, pero principalmente Nifa que mira sinansa Kiko tatula su cosecha. Als we het over de geschiedenis hebben en vooral als het te maken heeft met Tula, we hebben sommige mensen een heel emotionele kijk daarop en zeggen ze dan nee, dat ze dan daarmee kunnen, dat ze iets erbij voelen. En je hebt dan de meer rationele kant, dat ze zeggen van ja, de mensen zijn te emotioneel daarover en het is gewoon een feit en dat was het dus. Ja, maar er zijn twee dingen. Kijk, er zijn hier natuurlijk rare dingen gebeurd tot 30, 40, 50 jaar geleden. Iedereen kent het verhaal van de Julianadorp spoorboom. Daar kwam je vroeger als donkere kwam je daar gewoon niet binnen. En dat is 40, 50 jaar geleden. Dat is bijna niet voor te stellen. Van in die tijd reden er bussen rond. Daar hing ook gewoon een gordijn in. Van wit hier, zwart daar. Ja. Dus mensen die nu 60, 70, 80 zijn, die hebben dat allemaal meegemaakt. Dus als je dan hebt over Tula als zijnde een symbool voor het probleem tussen zwart en wit, zullen we maar zeggen. Ja, dan is het niet zo gek dat iemand die in de bus achter een gordijn moest gaan zitten, zich daar veel meer mee associeert dan iemand die er 15 jaar bij is, zullen we maar zeggen. En nou ja, daarom denk ik van ja, als je op het eiland gaat vragen, dan leeft het heel anders. En dat heeft daar denk ik mee te maken. Oké. Van dat toen de mensen die daar echt mee bezig zijn volgens mij de mensen die nog in de tijd op dit eiland gezeten hebben, dat het ook echt een probleem was. Oké. Want ja, slavernij is afgeschaft, prima. Maar dit soort dingen die ik net zei, dat gebeurde nog wel. Maar het zijn dan dat de mensen die dan de emotionele kijk daarop hebben. En Ik vind dat helemaal. Ik bedoel, Oké. dat je daar flink van over de zeik bent, dat vind ik niet meer dan normaal. Oké. Het enige waar je af en toe wel zoiets mee hebt van boe. Want dat er dan ook bijvoorbeeld die heftigheid die rond dat hele Tula-verhaal kleeft. Is dat er wel clubs zijn op zo'n eiland die zeg maar, die los van het verhaal zeg maar, die heftigheid van dat verhaal een beetje op zichzelf willen. Van ik ben ook heftig. Dus ik associeer mij op een. Dat er bijna egoïstisch gebruik wordt gemaakt van dat verhaal. Oké. Daarom denk ik ook dat je dat niet mag willen vertalen naar het heden. Dat is toen gebeurd om redenen die toen relevant waren door personen die daarvoor stonden.
En dat moet je in principe in zijn waarde laten. En dat moet je alleen, ja, daar moet je niet te veel mee willen. Hoe voel jij je als Nederlander met dat historische? Ja, dat is natuurlijk iets waar je je kapot voor moet generen. Als Nederlander, maar dat is natuurlijk gelul, want het is 250 jaar geleden. Ik heb er niks mee te maken, weet je wel. Maar ik weet het niet. Stel je voor dat je in die tijd, het waren gewoon hele andere tijden. Je kan het niet bevatten dat mensen vroeger zo cruel waren en zo, weet je, dat kan je wij leven in zo'n andere tijd nu. Dat kan gewoon niet meer. Okay. Als je kijkt naar de persoonlijkheid die je hebt nu als mens en je bent een Nederlander, welke rol zou jij hebben gespeeld in die periode van de slavernij? Dat durf ik echt niet te zeggen. Want stel je voor dat je wordt geboren met hele rijke ouders. En jouw rijke ouders hebben heel veel slaven. Die leren jou hoe jij met slaven om moet gaan. Dus dat weet je niet. Je weet niet hoe je als kind daarop, als jouw ouders neerkijken op slaven, dan doe jij dat ook. Ik kan me dat nu niet voorstellen. Maar als je realistisch bent, dan is dat natuurlijk. Het heeft heel veel met opvoeding en alles te maken. Dat weet je niet. Daar durf ik geen antwoord op te geven. Dan ben ik heel eerlijk. Als ik nu zou ik heel lief zijn, maar ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Nee. Zou je iets hebben gedaan aan de manier van wonen die de slaven toen uiteindelijk Dat weet ik dus ook niet. Want het is zo'n andere tijd. Maar met het beeld die je nu hebt, je Ja, weet nee, wie je nu tuurlijk. bent, zou je dat hebben gedaan? Ik zou Zou willen... je tegen je ouders zijn ingegaan om de rechten voor andere mensen? Dat weet ik niet, weet je. Ik ben heel erg, weet je, ik ben heel erg voor mensenrechten, maar dat waren hele andere tijden. Ik durf daar geen antwoord op te geven. Als ik heel eerlijk ben, ik wou dat ik zo was, weet je wel. Je hebt ook vroeger, in Nederland heb je heel veel mensen, en iedereen heeft ineens in het verzet gezeten, terwijl dat helemaal niet zo is. Dus daar durf ik helemaal geen antwoord op te geven, dat weet ik niet. Ik hoop dat ik, als ik toen geboren was, ook zo'n mens was geweest, maar je weet het niet. Wat mooi hè, die libelles hier. Ja. Die noemen ze hier toch jeje? Ja, jeje. Jeje. Ja. Leuke naam. Het zijn net helikopters hè. Ja, als we zo blijven staan. Dit waterbak is een postipia noemen ze dat. Postipia? Ja, dat is, ze noemen het ook postdiabi. Het lijkt op een sleutelgat als je goed kijkt naar het vorm. Ja. Dus noemen ze het dan postdiabi. Jabi is sleutel. Ja. Oké. Vitasia papiamento. Wat is zie je papiamento? Si. Dat is goed. Ken je al heel veel van papiamento? Tiki. Een klein beetje. Ja. Oké. Wat vind je ervan van het feit dat sommige Nederlanders van Curaçao komen na 15, 20 jaar en de enige woorden die ze weten zijn douche, bondia en montardi? En hoppiebon. Ja, en verder weten ze niks meer van de taal hier. Jammer hè? Ja, waarom vind je dat jammer? Nou, ik vind het belangrijk als je je een beetje aanpast. Als je gewoon naar de supermarkt gaat en in de taal van hier, weet je, mi poranja, dit en dit. Dat je gewoon net, ja, ik vind het gewoon respectvol om je aan te passen. Okay. Je hoeft niet alles, maar wel, het wordt gewoon wel gewaardeerd. Ik heb dan nu, ik denk een stuk of 15 lessen gehad. Weet je, een A, ta, tabata. Dat je een beetje weet, maar ik vind het wel moeilijk om als je een groepje hoort praten, om die dan echt te kunnen volgen. Want dat gaat zo snel. Ja. Maar vind je het belangrijk om hen te kunnen volgen? Ja, ze spreken met mij altijd gelijk Nederlands als ik erbij kom. En dan zeg ik wil het graag leren. Ja. Maar dan zijn jullie, of tenminste de Curaçaoënaars, gewoon zo beleefd dat ze toch gewoon Nederlands gaan praten. Terwijl ik er juist zelf om vraag van, ik wil het leren, weet je. Mitasinja en het is ook gewoon leuk. Je nang. En meer hier. Hoppie bonita.
je beseft gewoon wat een bijzonder eiland het is waar je mag wonen als Nederlander. Ik ben een Nederlander die hier terecht is gekomen. Hoe zou jij de Nederlander, jij als Nederlander duidelijk maken dat ze eigenlijk hier niet met de schepter kunnen komen zwaaien, maar dat ze met een open hart hier naartoe moeten komen om ook van ons te leren? Hoe zou jij dat aan die persoon vertellen? Verdiep je eerst in het land wat je bezoekt. Je hoort je te verdiepen in de geschiedenis. En wat daarbij komt kijken is dat wij leren in Nederland wel heel veel over Europa en heel veel over Nederland, maar niet over Curaçao. Er wordt op de school... Denk je dat moet eigenlijk? Ja, absoluut. Waarom? Omdat het een stuk van het Koninkrijk is. Als jij dit het Koninkrijk der Nederlanden noemt en met de bestuursverhoudingen zoals die er liggen en de delegatie uit Nederland politiek toch hier het nodig nog te vertellen hebben. En waar je op dit moment toch wel een polarisatie ziet, hè, de strijd voor onafhankelijkheid, willen we dat nou wel of niet? Denk ik dat een Nederlander zou moeten weten wat die geschiedenis is en wat de rol van de Nederlanders is geweest. Denk je dat schaamte een rol speelt, dat Nederland niet zoveel geeft aan info over het slavernijverleden, de relatie tussen Curaçao en Nederland meegeeft aan de jeugd? Ik denk dat dat niet zozeer schaamte is, maar gewoon die Hollandse arrogantie meer. Van wij weten wat Hoezo arrogantie arrogantie? Nou, een Nederlander die zijn verleden kent, weet wat hier gebeurd is. En de Gouden Eeuw tussen haakjes had natuurlijk een randje en dat is op Curaçao in de handelsgeest van Nederlanders gewoon uitgebuit. Ik geloof niet dat het schaamte is, want als je daarvoor zou schamen dat dat gebeurd is, dan zou je er wat mee doen. En volgens mij gebeurt er niet zoveel mee. Want ik denk wel dat als er iets is wat, voor zover ik dat kan invullen als Makamba, als er iets is wat de slavernijtijd nu nog aan negatieve gevolgen heeft, dan is dat eigenwaarde. Oké. Hoezo eigenwaarde? Dat er nog woorden bestaan zoals dretja ras of slecht haar. Oké. Ik denk, hoe kom je erbij dat het ene haar goed is en het andere haarsoort is slecht? Okay. Recht stelhaar is dan goed en kroeshaar is slecht. En dat, ja, wat ik heb begrepen, heel veel vormen van discriminatie zijn eigenlijk pas ontstaan vooral na de slavernijtijd. Toen slavernij was afgeschaft. Toen gingen mensen opeens kijken naar kleur. En toen werd er een soort van normbeeld gesteld op een of andere manier. Dat mensen zouden moeten lijken op de vroegere slaveneigenaren. En ja, dat is natuurlijk doodzonde. Waarom zou je op je vroegere kolonisator willen lijken? Ik denk dat dat ook een beeld is waar Curaçao gewoon van af moet. Want zolang je blijft denken van, in kleurverschillen sowieso, dan is er iets niet in evenwicht. Je mag het natuurlijk wel hebben, je mag mensen wel benoemen. Stel, er staan 10 mensen in een rij en er zijn er 9 bruin en 1 wit. Natuurlijk mag je dan zeggen, als je die ene wil aanwijzen, van die witte, die blanke. Maar koppel het niet aan eigenschappen. En dat doen mensen nog steeds veel te veel. Dat is gewoon discriminatie. Daarmee doen eigenlijk heel veel mensen zichzelf tekort. Wat is er
hier op Curaçao dat je zegt dat dat het is dat jou bindt aan dit eiland? Sinds ik hier woon heb ik een andere kijk op de wereld. Hoezo? Omdat we op zo'n klein stukje aarde, wat helemaal omsloten is door water, met zoveel verschillende mensen hier zijn. En dat vinden we allemaal heel moeilijk. En er zijn ook momenten dat vinden we het met z'n allen ontzettend leuk. Okay. En alles wat er tussenin zit, dat gebeurt. En dat maakt ook dat het leven hier... Mensen vragen wel eens aan mij van ja, maar vind je het nou niet beklemmend om op zo'n eiland te wonen, dat je er niet van af kan? Nee, er gebeurt elke dag wat. Het is altijd anders, het is dynamisch. We klagen wel, maar niet op zijn Nederlands. Oké. Als ik jou zo hoor praten, krijg ik de indruk dat Curaçao iets aan jouw visie van het leven heeft gemaakt. Ja. Wat was de grootste verandering? Dat Nederlands van die bedweters zijn. En dat we, het is maar zo'n landje op de aarde, maar wij menen in Nederland dat wij de rest van de wereld moeten vertellen hoe het hoort. En zo is het niet. En ik zal niet zeggen dat ik daar nou heel stereotyp in was, dat ik dat ook heel erg had. Maar ik ben me wel heel bewust dat we vanuit zo'n denkpatroon zijn opgevoed en leven. En dat probeer ik nu los te laten. Okay. De rest van de wereld is veel groter dan Nederland. En is veel diverser dan Nederland. Soms hebben mensen de indruk dat Nederlanders hier naartoe komen. En ze willen alles wat ze hebben achtergelaten in Nederland weer terugnemen. Zowel regels als gedragingen. Alles. Wat denk je daarover? Want muziek mag niet hard zijn, dat moet zachter. Nederlanders hebben in Nederland hun mond zo vol over dat allochtonen zich aan moeten passen aan Nederland en aan de gewoonten in Nederland. Dan moet je het andersom ook doen. En als je dat niet op kan brengen, ja, dan moet je hier niet komen wonen. Toen jullie met dat project waren begonnen, wat was het idee? Waar wilden jullie naartoe gaan met daarmee? Dat wisten we toen nog niet. Okay. En we gingen natuurlijk om ons heen vragen van waar de behoefte naar was. Mm-hmm. En we merkten dat mensen graag huisvesting in de binnenstad wilden. Okay. Omdat ook buitenlandse studenten en Antillianen die terugkomen niet altijd over een auto beschikken. Okay. En ja, we hebben alles afgetast. En mijn visie was natuurlijk ook wel van binnenstad weer leven terugbrengen. Ja. En ik had een beeld van die Willemstad, dat moet bruisen. En hoe doe je dat dan? Ja, volgens mij moet je de bewoning terugbrengen. Okay. En daar zijn we begonnen. Wat was de reactie van de lokale bevolking op het project van jullie? Ik denk dat heel veel mensen niet wisten dat we daar bezig waren. Alleen de bewoners van Pietermeijer-Smal en wij, die wisten dat we daar bezig waren. Pas in 2007 kwam het volgens mij meer in de bekendheid op het eiland. Okay. En de reactie daarop? Verschillend. In Pietermei soms bedreiging. Mm-hmm. Bedreigend gevoel van Mm-hmm. wat komt die Nederlander daar doen. Maar ik denk dat het toch onbekend, onbemind. En als je dan uitlegt wat je plannen zijn, is het heel snel om en ga je daar samen tegenaan. Okay. Als we gaan op wat komt die Makamba hier nou doen? Ja. Zijn die Makambas nu een klein Nederland aan het creëren in Pietermeijer-Smal? Nee, dat is zeker niet de bedoeling. Alleen al die Nederlandse stagiaires en de Nederlanders die daar vak gaan naar Mm-hmm. de horecabedrijven die jullie daar hebben opgericht. Ja, maar je moet je even terug helemaal naar het begin natuurlijk. Hè? Dat de Curaçaoenaar al jaren niet meer in Pietermeijer kwam. Mm-hmm. En ook als hij er doorheen moest, volgens mij extra gas ging geven, want daar moest je niet zijn. En ik ben zelfs bij de UNA-studenten geweest, maar die mochten ook niet van hun ouders of dat, nee, no-go area, daar ga ik niet zitten. Mm-hmm. Dus ik denk ook wel dat we heel blij mogen zijn dat de Nederlandse student wel bereid was om daar te wonen. Okay. En wij koesterden hun echt ook in het gebouw, want ze werden natuurlijk toch van buitenaf. De criminaliteit, daar kwamen zij natuurlijk wel mee in aanraking. Okay. Want uiteindelijk werd er weer ingebroken en wilden ze toch dat mobieltje weer hebben van die student. En het is een heel proces geweest.
Deze meneer gaat jou niet leren hoe je de kaartje moet bespelen. Spannend. Hier heb ik de kaartje. Dit is een koeienhoorn. Het is net als een trompet. Hoe je het moet spelen, je houdt het vast met één hand zo. En die andere hand komt zo. Eerste stap. Ja. Kan je mij gewoon nadoen. Je lippen. Gewoon even kijken. Oké. Je moet de adem vanuit je buik halen. Niet van de nek. De lippen. Ja? En de hand weghalen daarvan. Ja. Hoe doe je dat? Nee. Kijk, je kan het gewoon proberen met die lippen. Gewoon zonder die koeienhoorn te spelen. Gewoon dit doen. En probeer dat. Ja, komt eraan. Dan moet je me niet het lachen maken. Maar het is moeilijker dan je denkt. Die raving zoeken op. Nou! Bijna. Nou. Wauw! Oké. En nu de vierde van Beethoven nog. Oké. Ik heb hier een aardigheidje voor je. Dit is een pop gemaakt op het landhuis Santa Marta. En ze daar maken het. Ah, die Dus is dat leuk. krijg je van ons. Met een kaartje met bedankje van het hele team. Ik heb het heel graag gedaan. Oké. En dit boek. En we hebben een boodschap in het voor jou. Oh, super. En het leidt zo. Jij, ik, wij. Wees ervan bewust dat we samen één zijn. Een eenheid van emoties verenigd in het nu en het verleden. Jouw pijn is mijn pijn, jouw blijheid is mijn blijheid. Jij, ik, wij. Het levende bewijs dat er in het kleurenspectrum nog zwart, nog wit verschijnt. Prachtig. Alsjeblieft. Dank je wel. Dank je. Ja. Mooi. Ja. Nou, ik hoop dat je een fijne dag hebt gehad. Ja, En dat je er veel mee zult kunnen. Ja, zeker. Ja? Prachtig. Thanks. Ja, ik hoor je, lieve schat.